Honderden juffen en masters komen er toch deze door. Hier in Grauw kunnen stakers haar inschreeuwen. En dat rent mooi terug. Het wordt druk. Heel druk. Er zijn superveel leerkrachten gekomen. Ze hebben goed naar de oproep geluisterd. En we komen allemaal hier tezamen in Grauw. En ik ben heel tevreden. De mensen leveren hier hun stakingsformulieren in. Die lid zijn van de AOB en de CNV. Daardoor krijgen ze toch doorbetaald vandaag. Ja, ik ben helaas niet lid van een bond met een stakingskast, dus ik krijg niks. Maar goed, we doen het wel uit liefde voor ons vak. En dat is net voor de eerste keer. Elke keer moet je kiezen welke actievorm je kiest. In oktober stonden we massaal in Den Haag op het Zuiderpark. Daarnaast hebben wij in december gekozen om in de bioscoop de leraren en onze leden te ontvangen. En vandaag doen we het op deze manier. Het leren maar beter om het vak aantrekkelijk te houden. Zou het zijn? Nou, in het onderwijs zeg je dan vaak van dat geldt niet zo erg. Maar natuurlijk geldt dat, want het verschil tussen het voortgezet onderwijs en het basisonderwijs is best heel groot. En dat is zo gegroeid en dat moet gewoon weer rechtgetrokken worden. Maar daarnaast is er natuurlijk ook niet genoeg geld om alle kinderen die kansen en die steun te geven die wij vinden, die wij als leerkrachten heel graag aan kinderen willen geven. Ga je misschien de verkeerde kaart maken? Ging je eigenlijk net naar het voortgezet onderwijs te moeten? Nee, ik vind het jongere kind vind ik echt wel, dat heeft echt mijn voorkeur. Ja, absoluut. En dat is dan die liefde voor het vak.